Hey, hoe is het met Willem Huisman? Ja, goed. Ik heb net een leuk optreden op de Radio NL. En zometeen hier bij TV Oranje. Dus ja, leuk. Leuke dag. Ja, want is het in de zomer druk voor jou? Ik moet eerlijk zeggen, het schommelt wel een beetje. De ene week ben je op pad en de andere week ben je weer thuis. Maar ja, we proberen ervan genieten en leuke optredens te geven. En ja, dan zien we het wel. Ik zing sowieso mijn eigen repertoire, mijn eigen nummers. En daarbij af en toe een nummertje van Haas tussendoor of een feestnummertje. Dus dat moet wel goed komen met optreden. Sowieso een nummer van Wesley Bronkhorst, Als jij had gedacht. Voel je dan niet van Milo Milano. Het zijn gewoon leuke nummers waar je de dansvloer wel mee vol krijgt. Ja, en als je zelf uitgaat, ik bedoel, waar ga je dan zo op een avond heen? Ja, ik ga dan zelf ook gewoon naar de Hollandse kroegjes hoor. Ik vind het wel gezellig. Ja, ik ga 5 september lekker naar Spanje toe. Op Torremolinos. Er zijn ook heel veel Hollandse kroegjes, dus ik denk dat we elkaar wel vermaken daar. Dan gaat heel stiekem gaan de muziekbanden mee en dan wordt er dan misschien nog wel even gezongen. Ja, dat denk ik wel. Ja, dat gaan we proberen.